Welkom in deze bijzondere bijeenkomst Kerkendienst. In het bijzonder, nee, net één in het bijzonder, maar elk is bijzonder in deze bijeenkomst. In deze kerken, maar ik ga nu ook begrijpen dat ik daarna in de tent zit. Welkom. Hele grote mensen en we zijn blij dat er een tent bij komt, dat we een stukje ongedwongen hier komen erbij te wezen. En door het zien zelf dat we heel bijzonder ingetogen, meelevend, ja, ik zou de een week laten trainen met Ali en Malcolm, maar we dat beleven. En zij steken in. En ik speciaal aandacht voor de jongeren in het dorp. De jongeren die op het plak van het ongemak erbij wieren. En dat er soms ik sfeer mee hebben. Dus weer aandacht van Elsenien. En het was hartstikke mooi dat een aantal mensen meehulpstukken in het kerken wieren, omdat die uit het ziekenhuis weer omkwamen binnen. En dat die er nou ook alweer bij wezen kon. Net Elsenien, maar er wieren mensen bij. En dat was heel mooi. Want hoe ziet het nou maar de verwoenen? Is haast iedereen nou thuis? Er zijn nog 2 inwoners die nog in het ziekenhuis binnen.